De 93 die gaat niet vast. Dit is de Vos. De Heikenoten. Hoe toepasselijk kan je je naam verzinnen? De Heikenoten, dan moet je muziek draaien. Dan moet je muziek draaien. En dat kan je niet doen, want zijn maatje die komt hier van de andere kant, die geeft elkaar uit in je vrij spel, maar die Big Boss die komt daar. Met die grote vogel, Big Boss met die grote vogel. Wat gaat hij doen? Big Boss gaat er mee. Hij zegt, dit is ook één, dat is alles vast. Hij wil niet rond. Hij wil niet rond, de 325. Dat is Simon Vaders, die had zijn totaal niet goed ingezet, die staat daar mooi vast. En Simon schijnt wel uit de wat ik zie. Hij moet er in zijn pasje snelheid krijgen. Remy Zuidema, eerst een beetje rustig meerijden en nu krijgt hij dat voor elkaar dat hij die snelheid kan ontwikkelen. Remy Zuidema. Er staat nummer 60. Frank Manden. Wat hij gaat doen met Remy, maar hij gaat spook rijden. Big Boss! Big Boss die kijkt! Big Boss die zegt, het staat nog steeds vast, ik ga daar naartoe. En nu kan ik kijken naar de overkant.